De verlenging van de Snitswieke wie een succes. Dit jaar wordt het feest 2 dagen langer. Oors wie de tonsje na de Hutzieldag de laatste dag. Maar op initiatief van de horeca winnen er ook op vreed en sneun nog activiteiten in het centrum. En ja, juist en juist vol. Die podia vol jongens, de wielerronde juist heel druk bezocht. En hoe daar in de staat ik, nou, het is mooi druk en gezellig. De omzet zeker die laatste dagen na de Snitswieke. Ja, wie vast zeker voor de horeca weer 30-40% beter dan Aaron hier. En ik in de stad, winkeliers wie ik, die gewoon druk. Het was sowieso een goede Snitswieke. Troch het mooie waar leidt de omzet aan 10% hoger dan orenjaren. Ik wie er een recordtal bezoekers van 200.000. Maar daarmee is het maximum nevens de horeca nog net bereikt. Kijk, wat de buis is, het eerste weekend de vreet en de sneeuw, jongens, daar moeten net meer mensen bij in de stad. Dat wil ik net, dat ken ik al niet. Dus je moet de rek zien, wat vooral juist hoe daar nou, het is hoe daar volle drukker als Aaron hier. Het straattheater erbij, we hebben beginnen, de zandsculpturen binnen, wie een kinderprogramma, die staat dus het eerste weekend en het is juist heel veel dagjes mensen, van de braderie komen van de markt. En de rek zit hem in het laatste weekend daar, dus daar hebben we daar rustig in opbouwen. Daar zit de rek in. Je moet het net proberen in het eerste weekend, dat heeft geen zin. De verlenging wordt nog evalueerd, maar de politie, brandwacht en gemeente.